Kabeljauwtjes. Wat is de Engelse naam is een kop? Kop, ja. Een kop, ja. Dit is bij kop, fresh. No ceremonies. Geen ceremonies nie, watch. Kom staan jy die kant. Kyk. Ja, moeilijk is on. Hij is lekker, lekker kost. Oké, ja, gaat er. Kabeljauwtjes. Dit is bij de zee. Fresh from the water. Okay, one. Number one. Number two. Lemon juice. Lemon juice. The white stuff, salt. And you don't take anything else off from the fish. Nothing, you take the inside out, fillet the fish, and then you put salt, lemon juice. Okay. And then the special Vleesland mix, black pepper. Nothing else. If you catch fish from the sea and you want to eat the fresh fish, don't ruin the taste with all kind of spices. Salt and pepper, lemon pepper or black pepper, lemon juice, lekker kabeljauwtjie, small cup on the roaster tonight. Afterwards on the fire. If you cannot taste the sea in the fish, it's not fish anymore. Beautiful, beautiful. Lekker visie, kabeljauwtjie. Hij is voor mij lekker. Hij is gaar. Yep. Okay, time to eat. Kabeljauwtjie. Fresh from the water, lekker vars kabeljauwtjie, Eddie said. En dan zitten ze op de tafel en pakken ze met die bord. Waar is die borden? Oké, dan maken we zo. Wat is een bordje zo? Wat is een bordje zo? Zo. Sluit hem op. Goed.
Eerste kabeljokie. Goed. Goed. Dan de tweede kabeljokie. Okay, time to eat.